Hallo daar en welkom bij weer een nieuwe aflevering van Madelief Explores. Het is eindelijk weer lekker weer. Het is de afgelopen dagen echt, gewoon slecht geweest. Rick die gaat vanavond vissen. Ik moet vandaag eventjes de was doen, eten maken. Eerst boodschappen doen, dan eten maken. Dan ga ik vanavond met Rick mee. Dus ik dacht, ik ga jullie eventjes een realistische day in the life tijdens Wenlife laten zien. En ik ga jullie gewoon even meenemen met alles wat ik moet doen. Dus... En ik merk dat ik het best wel wennen vind om in zo'n kleine ruimte lekker eten te maken. Want je bent toch wat gelimiteerd in je ruimte. En het gaat gewoon allemaal net eventjes wat anders. Dus ik doe tegenwoordig nog meer mijn best om lekker eten te maken. En vandaag op het menu is courgette broccoli soep. Met gebakken spekjes, room. Ik heb nog wat rundersausijsjes meegenomen die ik in kleine stukjes ga hakken en bakken en dan in de soep ga doen. En dan kan ik dat lekker vanavond meegeven aan Rick als hij gaat vissen. Dus ik hoop dat het gaat lukken. Ja, en leven in de camper betekent nou ook de was doen. Gelukkig hebben wij de mazzel dat we wel een kleine portable wasmachine hebben. Dus in principe is het super snel gedaan. Maar goed, het moet wel even gebeuren en dat doen we gewoon mooi tussen het koken door. Echt honger. Lekker. Maar 60 uur werk is dit wel verdiend hoor. Goh. Op iets minder dan een half uurtje rijden van Groningen vind je het Lettelberterpetten. Een bijzonder moerasgebied beheerd door het Groninger landschap, pal aan de rand van het Leekstermeer. Waar je als je omhoog klinkt in de uitkijktoren meteen kan genieten van de omliggende weilanden en dit prachtige uitzicht. Als wij dit dus in de buurt hadden gehad van waar wij woonden dat ik jong was, hè, Zo. dan was dit echt de hideout geweest. Ja, elk weekend hier. Wat is er? Wat zie je? Wow. Dit is een kettenprie, hè? Oh my god. Ja, en voor mij was het een first, maar wij kwamen hier de rietvinkrups tegen. Ook wel wetenschappelijk de Eutrix potatoria genoemd. Te herkennen aan de hoeveelheid rode haartjes die je hier op zijn rug ziet. En ze noemen hem ook wel de drinker, omdat hij eigenlijk heel veel dauwdruppels drinkt van bladeren of van stenen. En deze rups is voornamelijk te vinden in graslandschappen of in moeraslandschappen. En groeit uiteindelijk uit tot een super mooie vlinder. En je merkt gewoon echt dat de biodiversiteit in dit moeraslandschap onwijs hoog is. Overal waar je kijkt zie je wel verschillende planten, verschillende insecten en dieren. Wat het gewoon een onwijs magische plek maakt om in rond te lopen. Dus hierbij de magie van het Lettelberterpetten. Ja. Zijn we nu? Lettelberterpetten. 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 Die zagen we net vliegen. Ja. Oh, jongen. Als je alleen de kikkers moet staan. En in de volgende afleveringen ga ik zoveel mogelijk mooie plekjes opzoeken en neem ik jullie mee op avontuur. Dus vind je dat nou leuk? Vergeet dan niet te abonneren. Geef even een like en laat misschien even weten in de comments waar ik de volgende keer naartoe moet. En wie weet ga ik die plek wel bezoeken. Dus thanks voor het kijken en ik zie je heel snel weer terug.